Nou, dames en heren. Ik denk dat we allemaal wel wat geleerd hebben vanavond. Wat zou het nou afronden, mooi, hè? Wat zou nou een mooie punt achter de avond zijn dat het echt helemaal rond is, hè? Ik zou denken, ikzelf zou denken, pure vreugde. Gewoon, weet je niet, gewoon echt blijheid, weet je? Gewoon opgewektheid, echt ongebreideld optimisme. Ik ga het even pakken. Is hij blij of niet? Kijk hem nou! Oh. Kijk eens, Albert, zit hij lekker te kijken? Ja, zit je lekker te kijken naar de mensen? Ja, kijk maar even rustig hoor. Kijk maar even daar. En kijk maar even daar. Ja, leuk is die, hè? Maar soms, dan zit ik zo naar hem te kijken en dan denk ik, wat zou er nou allemaal in dat bolletje van hem omgaan? Ja, je weet het niet, hè? Misschien is hij wel heel erg zo het zijne ervan aan het denken. Maar dat mag niet, hoor. Is hij een beetje bij de hand? Maar dat mag niet, hoor. Nee. Trap, ik zou die barbapapa stront in je bek naar buiten. Nee, hoor. Nee, dat zou ik nooit doen. Nee, want ik vind hem heel erg lief. Echt waar, ik vond het gewoon een leuke zin om te zeggen. Maar ik vind hem heel erg lief. Hij is mijn vriend. Echt waar. Zo, ja. Hij is mijn vriend. En dan gaan we strakjes, dan gaan we lekker naar huis. En dan gaan we thuis nog een beetje tv kijken of zo. En nog leuker naar een leuke film en wat eten en zo. En als wij naar een film kijken, dan kijken wij altijd het liefst naar een film over twee politie-inspecteurs. Die heel verschillend zijn van karakter, maar ze werken wel aan dezelfde zaak. Ja, en dan op het eind van de film hebben ze dan de zaak opgelost en heel veel respect voor elkaar gekregen. Ja, maar hij, hè, hij vindt het soms vindt hij het een beetje eng. Ja, maar weet je wat ik dan altijd tegen hem zeg? Dan zeg ik altijd zo van, ah joh, het is maar een film. Jij hoeft toch nergens bang voor te zijn? Wie zou jou nou kwaad willen doen? Je geeft overal mee. En wat zouden ze je dan moeten doen? Je hebt geen eens openingen. En ik zou jou altijd beschermen. Want jij bent de liefste vriend die ik ooit heb gehad in mijn hele leven. En dat meen ik echt waar.